Hey Piet. Hey Piet. Hier zit nog best wel soort wetter in. En dat komt omdat het waterpeil heel heeg zetten is. Dus er stiert al water in de greppels. Dus het groenwaterpeil is heel heeg zetten. Salie en woender en korallen. Rijntje en Unieke echt zoiets van: jongens, toch even normaal. Why? Hier is het waterpeil dus heel heeg. Maar dat kan het lang wel broeken. Hey, Uniek. Hey. Rijntje. Hey. Kruis alvast een baby. Oh. Ik ben even zien. Oh. Nee. Hey woender. Hallo. Hey. Net zo brutaal. Daar heb ik geen zin in. Goed zo, braaf. Waar is korallen? Hey. Woender. Dat is zo gemeen dan.
krijgt alle hines binnen zitten. Want, en Taya heeft me geholpen. Of net Taya? Ja. Ja. Maar ik wil net in de raamweg steken. Nee, wat dat wil ik zeggen. Dus je wordt nou de eerste keer weer dat ruimt. Dus het land kan echt wel wat wetterbroeken. Dus daar ben ik wel heel blij om. Dan wordt de gas helemaal weer. En ik ga het nou wel rommelen. Het onwaart ik een beetje. Dus dan denk ik, dan zetten we de hines lekker binnen. Of net? Hé, ja is dat? Ja. Onwaar. Rommelen, bommelen, bom. Dan is het raamweg dan. Ja, het ruim werd het al. Maar we gaan naar binnen, want we werden helemaal weer nou. Ja, dan wordt het ook zo dit kant en ik nou weer. Lekker naar binnen. Oh, haast. Hey Boender. Heeft er al een keer aan schoen? Misschien wel net. Het is echt extreem lang droog geweest. Ik weet net eerst dat ik dat zelf wel een keer mooi maken heb. Dus we zijn eigenlijk best wel blij dat het even ruimt. Of net, Bjarni? Hey Spidey. Hij krijgt vet harde wienhoorn. Heel zo droog wetter. Nu heb ik hier het eb- en vloedsysteem. Want het is nou wel heel erg vloed. Dit wetter zit ik echt heel erg. En hier is al je wetter. Een witte reiger. En daarachter een lip.
En een schoolekster. Prachtig. En jerrebarren. Waarom? Ja. Oeps. Sorry. En wonder je ook, ik altijd even zo wat. Mario. Hey. Mandy. Daisy. En Peach. Rijntje. Nee. Nog net. Uniek. Hey. Korallen. Hey. Jannie. En Spidey. Spidey. Spidey.